Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van vrijdag 1 februari van Weerplaza. Het was vandaag een grauwe en koude winterdag. Op veel plaatsen heeft het gesneeuwd. Het hangt allemaal samen met een lage drukgebied boven Frankrijk en een storing die over ons land getrokken is. Het komende etmaal hebben we nog steeds met hetzelfde lage drukgebied te maken. Het trekt via Frankrijk naar Duitsland en het zorgt ervoor dat de bewolking af en toe dik genoeg is voor neerslag. Of er regen of sneeuw valt, vertel ik later. Vanavond blijft het op veel plaatsen droog. Er kan een enkele bui vallen. Dat is veelal een regenbui. Bij een temperatuur van rond of net iets onder het vriespunt kan het lokaal glad worden door bevriezing van natte weggedeelten en sneeuwresten. Vannacht wordt de bewolking geleidelijk aan dikker. Vooral in het oosten en zuidoosten van het land vallen geregeld buien. Daarbij is kans op sneeuw. En als de sneeuw lang aanhoudt, kan er zo'n 1 tot 3 centimeter vallen. Dat is morgen overdag ook nog het geval, met dikkere bewolking, vooral in de oostelijke helft van het land. Daar is de kans op sneeuw het grootst. Meer naar het westen blijft het vaker droog, maar is ook nog een winterse bui mogelijk. De temperatuur loopt in de middag uiteen van 4 of 5 graden in de kustprovincies tot net iets boven het vriespunt in het oosten van het land. En daarbij waait een zwak tot matige noordelijke wind. Op zondag hebben we eerst nog te maken met een enkele winterse bui. In de loop van de zondag knapt het op en breekt de zon geregeld door. En vooral 's middags is het aardig en dooit het 3 tot 5 graden bij een matige noordwestelijke wind. Maandag is het eerst droog en schijnt de zon van tijd tot tijd. In de middag neemt de bewolking toe en in de late middag en avond krijgen we opnieuw met een gebied met winterse neerslag te maken. Op dinsdag valt er eerst ook nog winterse neerslag, maar later blijft het droog en wordt het 's middags 4 tot 7 graden. Mijn naam is Diana Boei van Weerplaza.